Ik had het niet verwacht, nee. Ik heb ook wel een bizarre wending in het hele proces genoemd. Ik denk dat niemand, inclusief uiteraard Twente zelf, dit verwacht had. En dus doggen ze bij Cambuur geen gekke dingen. Het beleid bloot gewoon jochten op een Jupiler League. Mocht het toch zo vier komen dat de Ljouters in de eredivisie blijven, is het wel zo dat de directie gauw oerskekelen kan. Natuurlijk is het wel zo als je uiteindelijk eredivisie gaat spelen dat er wel wezenlijk wat gaat veranderen. Maar dat wil ik maar zeggen, daar kunnen we op dit moment geen beleid op maken, want dat is allemaal wel erg prematuur. De Graaf is vernuveren dat voetbalboen KNVB de degradatie van FC Twente krek nou naar boeten brengt. De timing van het bekendmaken van deze beslissing is bizar te noemen. Ik heb ook nog geen enkel argument gehoord waarom dat dan gisteren zou moeten en waarom dat niet bijvoorbeeld maandag na de play-offs zou gebeuren. Dat is mij een volstrekte raadsel en ik hoop ook dat we daar nog antwoord op krijgen. Al verandert dat helaas niks meer aan de situatie. Cambuur had help nodig van orenclubs. De Graafschap en Willem II moeten haar een play-off wedstrijden winnen. In dat geval is Cambuur zo goed als wis van nog een seizoen eredivisie. Alleen als Twente nog in beroep gaat, kan het nog verrooien. Snijn wordt meer duidelijk als de nijcompetitiewedstrijden eindigen. Ik denk wel dat er wat vingers gekrost worden en dat er wat nagels gebeten worden. En die spanning zal er zeker zijn. En ik denk zondagmiddag 5 uur dat het wel een heel belangrijk tijdstip wordt.